أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alle profeten kwamen naar de wereld om Tawhid, de eenheid van God, te vestigen. En zij brachten deze leer aan hun volk over. Helaas hebben de meeste mensen deze leer in de loop van de tijd echter verlaten. De heilige profeet, sallallahu alayhi wasallam, bracht dezelfde boodschap en hij kwam om dezelfde missie te bevorderen. Om de geest van Tawhid bij zijn volgelingen in te prenten. Bovendien is de status van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam in dit opzicht uniek. Toen hij de mensen leerde Tawhid te aanvaarden, presenteerde hij argumenten om dat te doen, nadat hij kennis had ontvangen van Allah de Almachtige. Toen hij streed tegen shirk, deed hij dat niet zonder argumenten. Integendeel, hij legde het kwaad van shirk uit. En nadat hij dat had gedaan, bracht hij die mensen een afkeer ervan bij. Bovendien toonden zijn volgelingen door hun daden dat het concept van Tawhid en afkeer van shirk diep in hen geworteld waren geraakt. Dit kwam omdat de leer die Allah de Almachtige aan hem had geopenbaard zo veelomvattend en indrukwekkend was, dat wanneer iemand de diepgang ervan eenmaal echt begreep, het onmogelijk was om zich ervan af te keren. Deze leer van hem, die zo'n invloed had op zijn volgelingen, was zo indrukwekkend, omdat elk woord en elke daad van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam een ware weerspiegeling ervan was. Hij was de belichaming van de prachtige leer die Allah de Almachtige hem had gegeven. Zijn voornaamste zorg was dat, net zoals andere volkeren, de graven van hun profeten tot plaatsen van aanbidding hadden gemaakt, dat de moslimgemeenschap, de moslim-ummah, deze ernstige zonde niet zou overnemen. En dus zocht hij zijn toevlucht om nooit gelijkgesteld te worden aan God de Almachtige. Bovendien leerde hij dit ook aan zijn ummah en droeg hen op hem nooit te gebruiken als middel om shirk te begaan. Hij leerde hen om hun ogen nooit te richten op iemand anders dan Allah. In de vorige preken heb ik de liefde voor Allah en zijn aanbidding besproken. Elk incident dat ik in dit verband uit het leven van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heb verteld, leidde ons naar Tawhid.
En men kon zijn oprechte passie en diepe verlangen zien naar de vestiging van Tawhid. Aan de ene kant weerspiegelt dit zijn zeer verheven status met betrekking tot het vestigen van Tawhid, die Allah de Almachtige hem sinds zijn kindertijd had geschonken. Maar daarnaast krijgen we ook een dieper inzicht van de volmaakte leer van Allah de Almachtige, die aan hem werd geopenbaard. In de heilige Koran is ons herhaaldelijk de leer van Tawhid op verschillende manieren aangeleerd. Zoals Allah de Almachtige zegt in Surat al-Anbiya: En wij hebben voor u geen boodschapper gezonden, zonder dat wij hem hebben geopenbaard, zeggende: Er is geen God behalve ik, aanbid mij alleen. De methode van aanbidding die hem werd onderwezen, en de manier waarop hij aanbad, terwijl hij de rechten van Tawhid vervulde. Zelfs niet een fractie hiervan is terug te vinden in enige andere religie. Vervolgens zegt Allah de Almachtige in de heilige Koran: Zeg, het is mij geboden Allah te aanbidden, oprecht zijnde jegens hem in de godsdienst. Wanneer een ware moslim dit leest, zal ook hij verkondigen dat hij Allah de Almachtige met volledige oprechtheid moet aanbidden. Streven naar het vestigen van de zuivere eenheid van God. En dat model te volgen dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heeft ingesteld. In overeenstemming met het gebod dat in de heilige Koran is gegeven. Als we naast het vestigen van de zuivere eenheid van God de normen van onze aanbidding verhogen, dan kunnen we een ware revolutie teweegbrengen. Anders zijn het slechts beweringen van ons. Alleen dan zullen we het echt verdienen om degenen te worden genoemd die werkelijk één God aanbidden. Dan zegt Allah de Almachtige: En aanbid Allah en vereenzelvig niets met hem. Op een andere plaats zegt Allah de Almachtige: En uw God is één God. Er is geen God behalve Hij. En Hij is de genadige, de barmhartige. Aan het einde van de heilige Koran verkondigt Allah de Almachtige de vestiging van zijn eenheid. Zeg, Hij is Allah, de ene, Allah de onafhankelijke en de toevlucht voor allen. Hij verwekt niet en is niet verwekt. En niemand is hem in enig opzicht gelijk. Hier heeft Allah de Almachtige de weerlegging verkondigd van elke vorm van associatie van partners met hem. En heeft de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam opgedragen: verkondig dit aan de wereld, wanneer zijn volgelingen dit lezen. Het is ook onze plicht om deze zuivere eenheid van God te verkondigen, die in dit hoofdstuk wordt verkondigd en op vele andere plaatsen in de heilige Koran. En door zowel onze woorden als onze daden moeten we de wereld laten zien dat Allah de Almachtige alleen één is, vrij van alle behoeften. Integendeel, alles is afhankelijk van hem. Hij is niemands vader of zoon en niemand kan ooit aan hem gelijk zijn. Dit is een dergelijke verklaring die de verdraaide leerstellingen in alle andere religies weerlegt.
Het is juist deze leer waarvan de verkondiging iemand in staat stelt om nabijheid tot Allah de Almachtige te bereiken. Het hoogste en meest verheven voorbeeld van deze leer is onze meester en leider, de heilige profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Elk moment van zijn leven was gewijd aan het vestigen van de eenheid van God. Zoals ik al eerder zei, vanaf zijn kindertijd heeft Allah de Almachtige hem begeleid bij het vestigen van zuivere tawhid. Dit zijn slechts enkele voorbeelden die ik uit de Heilige Koran heb gegeven. De Heilige Koran staat in feite vol met deze boodschap. Ik zal nu enkele gebeurtenissen presenteren uit het leven van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, vanaf zijn kindertijd tot aan zijn aanspraak op het profeetschap en gedurende zijn hele leven, die zijn oprechte verlangen en inspanningen voor de vestiging van de eenheid van God laten zien. De aard van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was zo zuiver, dat liefde voor tawhid in elke vezel van zijn wezen was doordrongen. En zelfs voordat hij werd verheven tot het profeetschap, verachtte hij shirk en afgoderij. Zo wordt door Hazrat Ayman verteld dat Bawana een afgod was, die door de stam van Quraysh zeer werd vereerd. Ze bezochten het en brachten er offers. En eens per jaar hielden ze daar een i'tikaf, een spirituele retraite. Abu Talib ging daarheen met zijn volk en wilde ook de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam meenemen. Maar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam weigerde dat. In die mate dat op een gegeven moment zijn tantes en Abu Talib erg boos op hem werden en zeiden: O Mohammed, wat wil je? Wil je niet met je volk meedoen aan hun feest en hun bijeenkomst vergroten? Uiteindelijk, op aandringen van zijn tantes van vaderskant, ging hij erheen, maar keerde al snel terug in grote angst en zei: Ik heb daar iets vreemds gezien. De tantes van vaderskant zeiden dat Satan zo'n rechtschapen persoon niet kan beïnvloeden en vroegen wat hij had gezien. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: telkens wanneer ik het afgodsbeeld naderde, riep een in het wit geklede figuur luid: O Mohammed, blijf achteruit en raak dit afgodsbeeld niet aan. Daarna nam de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam nooit meer deel aan een festival van afgodendienaars. En Allah de Almachtige beschermde hem altijd tegen dergelijke afgodische gebruiken. Dit was voor de aankondiging van het profeetschap. Tijdens zijn jeugd, op een reis naar Syrië, met zijn oom van vaderskant, Abu Talib, ontmoette hij de christelijke monnik Bahira. In zijn antwoord op zijn vragen zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: vraag me niet naar de afgoden Laat en Uzza. Ik zweer bij God, ik haat niets meer dan deze afgoden. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar Syrië reisde met de handelsgoederen van Hazrat Khadija, verkocht hij de goederen en kocht hij andere goederen. Tijdens deze reis ontstond er een meningsverschil tussen hem en een andere man. Die man zei: zweer bij Laat en Uzza. Wat betekent: zweer bij hen en dan zal ik je geloven. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: ik heb nooit bij deze afgoden gezworen. Zelfs als ik langs hen loop, wend ik mijn gezicht af. Je zegt me dat ik bij hen moet zweren. Hoe kan ik dat doen? In navolging van deze tawhid ging hij naar de grot van Hira, zoals ik al eerder heb vermeld. Zijn hart verlangde naar de aanbidding van de ene God en de vestiging van zijn eenheid. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib radiyallahu anhu heeft dit als volgt beschreven. De grot van Hira ligt in een bekende berg genaamd Hira, die zich tussen de bergen bij Mekka bevindt, ongeveer 5 kilometer van de stad.
Tegenwoordig heet deze berg Jabal an-Nur. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had vanaf het begin een afkeer van afgoden. Maar hij was ook zeer bezorgd om degenen die afgoden aanbaden en afstand namen van de enige God. Hij onthield zich hier niet alleen zelf van, maar maakte zich ook zorgen om degenen die afgodsbeelden aanbaden. Voor zijn komst trok hij zich terug uit de bevolkte gebieden en aanbad hij in die grot. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de leeftijd van 40 bereikte, verscheen Gabriel op een dag en de eerste openbaring werd aan hem geopenbaard, waardoor God Almachtige hem een opdracht gaf. Met die eerste openbaring begon de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam mensen op te roepen tot de eenheid van God. En onderwees hij tegen shirk. In het begin verkondigde hij zijn missie echter niet openlijk. In plaats daarvan ging hij rustig te werk. En beperkte hij zijn leer tot degenen in zijn naaste omgeving. De beloofde Messias ﷺ zegt: onze heilige profeet ﷺ was de grootste hervormer die de verloren waarheid terugbracht in de wereld. Geen enkele profeet deelt met onze heilige profeet ﷺ het onderscheid dat hij de hele wereld in duisternis gehuld aantrof. En hij veranderde die duisternis in licht. Nog stierf hij voordat alle mensen onder wie hij verscheen de mantel van shirk hadden afgelegd en de mantel van tawhid hadden aangetrokken. Niet alleen dat, maar zij bereikten de hoogste niveaus van geloof. Ze toonden een ongekende oprechtheid, trouw en zekerheid die nergens ter wereld te vinden was. Geen enkele profeet van God heeft ooit een dergelijk soort en mate van succes bereikt, behalve de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Het belangrijkste argument ten gunste van het profeetschap van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam is dat hij de wereld vereerde met zijn aanwezigheid in een tijd waarin deze in duisternis gehuld was en dringend behoefte had aan een groot hervormer. En hij stierf niet voordat honderdduizenden mensen shirk en afgoderij hadden afgezworen en tawhid en het rechte pad hadden aangenomen. Niemand anders dan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had deze grote hervorming tot stand kunnen brengen. Hij leerde menselijke waarden aan een volk dat wild en bruut was. Met andere woorden, hij transformeerde beesten, wilden, in mensen. Mensen in beschaafde mensen. En beschaafde mensen in godvruchtige mensen. Hij bracht hen spirituele kwaliteiten bij en bracht hen in contact met de ware God. Op zijn pad werden ze afgeslacht als geiten en vertrapt als mieren, maar ze hielden vast aan hun geloof en bleven vooruitgaan, ondanks alle ontberingen. Onze heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was ongetwijfeld de tweede Adam, door het vestigen van spiritualiteit in de wereld. Hij was eerder de ware Adam, want door hem bereikten alle menselijke deugden hun volmaaktheid. Alle krachten voor het goede werden actief in hun respectievelijke sferen. En geen enkel aspect van de menselijke natuur bleef vruchteloos. De finaliteit van het profeetschap in zijn persoon bestaat niet alleen in het feit dat hij de laatste was, maar ook in het feit dat alle volmaaktheden van het profeetschap in hem tot een hoogtepunt kwamen. Op een andere plaats zegt de beloofde Messias ﷺ: ontelbare dank aan u, o Allah, voor het leiden van ons naar het pad dat naar u leidt, en voor het redden van ons van dwalingen in denken en redeneren.
door uw heilige boeken neer te zenden. Wij roepen zegeningen af over de leider der profeten, Hadrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wasallam, op zijn nageslacht en op zijn metgezellen. Door hem leidde God een hele wereld die de weg naar het rechte pad was kwijtgeraakt. Hij was de leraar en de weldoener die misleide mensen terugbracht naar het juiste pad. De welwillende en barmhartige, die mensen bevrijdde van shirk en de vloek van afgoden. Het licht en de verspreider van licht. Die de wereld verlichtte met het licht van Tawhid. De genezer en arts die zieke harten in staat stelde het pad van gerechtigheid te bewandelen. De nobele wonderdoener die doden tot leven wekte met het elixir van het leven. De barmhartige en medelevende die pijn en verdriet leed voor zijn umma. De dappere en moedige die ons redde uit de klauwen van de dood. De nederige en onbaatzuchtige die zijn hoofd boog voor zijn Heer in totale onderwerping en zijnzelf volledig vernietigde. De volmaakte gelovige in de eenheid van God en de oceaan van kennis die door niets anders werd overweldigd dan door de majesteit van God en alles naast hem als waardeloos beschouwde. En het wonder van goddelijke kracht die ondanks dat hij ongeletterd was, allen overtrof wat betreft goddelijke kennis en alle naties de fouten en vergissingen waaronder zij leden duidelijk maakte. Op nog een andere plaats schrijft de beloofde Messias ﷺ: Tawhid in zijn puurste vorm is bij geen enkel volk op aarde te vinden. Behalve bij de volgelingen van de heilige profeet, mogen de vrede en zegeningen van Allah met hem zijn. En er is geen boek op aarde behalve de heilige Koran, dat miljoenen mensen aan deze heilige leer heeft verbonden. En die de mensheid zo eerbiedig naar de ene ware God leidt. Mensen van elke religie hebben kunstmatige goden voor zichzelf gecreëerd, terwijl de God van de moslims de ene, eeuwige en onveranderlijke God is, wiens eigenschappen vandaag de dag nog steeds dezelfde zijn als vroeger. Helaas vergeten vandaag de dag zelfs de volgelingen van de profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam de eer van Tawhid. En de ware Tawhid bestaat niet langer onder hen op de manier zoals Allah de Almachtige heeft geleerd, en die met zoveel zorg en begeleiding is bijgebracht door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Door het veronachtzamen van zuivere Tawhid is zelfs het geloof in de eigenschappen van Allah de Almachtige verzwakt. Van wat een ware moslim zou moeten kenmerken. In dergelijke omstandigheden is het de plicht van degenen die beweren de ware dienaar van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te volgen, om de realiteit van Tawhid te begrijpen en omwille daarvan bijzondere veranderingen in zichzelf teweeg te brengen. Dit is de maand Ramadan, een maand gewijd aan aanbidding. En daarin moeten speciale inspanningen worden geleverd en speciale gebeden worden verricht voor dit doel. Als we beweren van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te houden, dan moeten we ons oprecht inspannen, zoals hij dat zijn hele leven heeft gedaan, voor de vestiging van Tawhid. Op bevel van Allah de Almachtige heeft hij ontberingen en pijn doorstaan in zijn streven om de eenheid van God te vestigen. Hazrat Muslih Maud radiyallahu ta'ala anhu gaat hier dieper op in en zegt op een gegeven moment: in de heilige Koran zegt Allah de Almachtige tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: en waarschuw uw naaste verwanten, o Mohammed, boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam. Waarschuw de mensen in alle uithoeken van de wereld, maar waarschuw eerst je eigen familieleden,
Want de rechten die je hun verschuldigd bent, zijn tweedelig. Het ene recht is dat, net als de rest van de wereld, gaan zij ook ten onder. En het andere is dat zij uw familie zijn. En hun voorvaderen hebben u ooit met vriendelijkheid behandeld. Er is ook een bekend Engels spreekwoord. Charity begins at home. Liefdadigheid begint thuis. Dat wil zeggen dat liefdadigheid en aalmoezen geven binnen het eigen huishouden beginnen. Evenzo moet het proces van vermaning en raadgeving altijd thuis beginnen. Dienovereenkomstig vervulde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dit gebod op een zodanige wijze dat hij, volgens de gewoonte van Mekka, op de berg Safa ging staan en de namen van verschillende stammen begon te roepen. Eerst riep hij de stam van Ali Ghalib bijeen, en zij kwamen uit de heilige moskee en verzamelden zich aan de voet van de berg Safa. Op dat moment zei Abu Lahab tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: de stam van Ali Ghalib is gearriveerd, zeg wat je te zeggen hebt. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam schonk geen aandacht aan zijn opmerking en riep de stam van Luay. Toen zij arriveerden, zei Abu Lahab opnieuw: nu de stam van Luay ook is gearriveerd, vertel ons dan wat je wilt zeggen. Toch vond de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam deze uitspraak niet de moeite waard om aandacht aan te schenken. En hij riep de Ali Murra, die ook arriveerden. Vervolgens riep hij de Ali Kilab en Ali Qusay bijeen, totdat alle mensen bijeen waren. Degenen die zelf niet konden komen, stuurden boodschappers, zodat zij verslag konden uitbrengen over de reden waarom zij die dag bijeen waren gekomen. Toen alle stammen van Mekka, inclusief de Quraysh, bijeen waren gekomen, begon de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hen toe te spreken en zei: zeg mij, als ik u zou vertellen dat achter deze berg een groot leger zich heeft verzameld met de bedoeling jullie aan te vallen, zouden jullie mij dan geloven? Ze antwoordden: natuurlijk, we zouden je zeker geloven. Want we hebben altijd geweten dat u eerlijk en oprecht bent. Degenen die bekend zijn met de omstandigheden van Mekka weten dat deze vraag van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in werkelijkheid neerkwam op het vragen om iets onmogelijks te accepteren. De dieren van de Mekkanen graasden in de vallei en het was een gebied waar het volstrekt onmogelijk was voor een leger om verborgen te blijven. Maar zo groot was de indruk die zijn oprechtheid op hen maakte, dat ze verklaarden: zelfs als onze ogen het niet zouden kunnen bevestigen, zouden we u toch geloven. Want uw oprechtheid staat in onze ogen buiten kijf. Toen zij unaniem deze overtuiging en dit vertrouwen ten aanzien van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam uiten, zei hij: luister dan, ik breng jullie een belangrijke mededeling. Ik ben door Allah de Almachtige gezonden als zijn boodschapper. Daarom zeg ik jullie dat als jullie willen worden gered van de straf van Allah de Almachtige, volg mij dan. Nauwelijks had hij dit gezegd en Abu Lahab riep boos uit: wat betekent, na'udhu billah, God verhoede het, mogen je vergaan, is dit waarom je ons hebt bijeengebracht? En ook anderen begonnen te lachen en spotten terwijl ze zich verspreidden. Maar deze spot en tegenstand weerhielden de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam er niet van om te streven naar de vestiging van de eenheid van God. Hij zette zijn inspanningen standvastig voort. Zoals ik al zei, ontstond er spot en nam de tegenstand verder toe. Deze tegenstand is als volgt beschreven door Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib radiyallahu anhu op basis van historische werken. Zijn verzet zou evenredig zijn aan de omvang van zijn missie. Aangezien de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam opgroeide in een tijdperk waarin duisternis bijzonder heersend was en het onvermijdelijk was dat bij de komst van het licht de legers van de duisternis hun uiterste best zouden doen,
Zo gebeurde het ook. In vergelijking met alle profeten uit het verleden werd de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met de meeste tegenstand geconfronteerd. De belangrijkste oorzaken voor deze tegenstand zijn als volgt. Ten eerste waren de mensen van de Quraysh afgodendienaars van de hoogste orde. De eer en liefde voor afgoden was zo diep in hun harten gegrift, dat zelfs maar één woord tegen hen ondraaglijk was. Deze onrechtvaardigen hadden honderden afgoden in de Kaaba geplaatst, die gebouwd was voor de verering van Allah de Verhevene alleen. Ze wenden zich tot deze afgoden voor al hun behoeften. Toen de islam kwam, was het belangrijkste fundament ervan de eenheid van God. Het duidelijke gebod was om je hoofd niet te buigen voor een mens, boom, rots of ster, enzovoort. Maar werp u neer voor Allah, die hen heeft geschapen. Bovendien, de woorden die gebruikt werden om de afgoden van de Quraysh in de heilige Koran te beschrijven, kwamen de Quraysh als zeer beledigend over, omdat ze werden uitgeroepen tot brandstof voor de hel. Deze uitspraken hadden een vuur ontstoken onder de Quraysh, en zij stonden verenigd op om de islam uit te roeien. Er waren nog vele andere oorzaken, maar dit was een belangrijke. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam zegt: wanneer een profeet of boodschapper door God wordt aangesteld en zijn gemeenschap aan de mensen verschijnt als een groep die veelbelovend, waarachtig, moedig en vooruitstrevend is, dan ontstaat er onvermijdelijk een soort wrok en afgunst in de harten van de bestaande volkeren en secten jegens die profeet. Vooral de religieuze geleerden en beheerders van heiligdommen van elke religie tonen intense vijandigheid, want de komst van die man van God heeft invloed op hun inkomen en hun prestige. Hun studenten en discipelen beginnen uit hun greep te glippen, omdat zij alle kwaliteiten van geloof, moraliteit en kennis vinden in de persoon die door God is aangesteld. Die discipelen, die rechtvaardig en gezegend van aard zijn, verlaten hen en keren zich tot de man van God. Zo beginnen mensen met begrip en onderscheidingsvermogen te beseffen dat de eer die voorheen aan die geleerden werd betoond, op grond van zogenaamde geleerdheid, vroomheid en rechtschapenheid niet langer verdiend is. En dat de verheven titels die hun zijn gegeven, zoals ster van het volk, zon van het volk, leraar der leraren en dergelijke, niet langer bij hen passen. Om deze reden keren verstandige mensen zich van hen af, omdat zij hun geloof niet willen verliezen. Dit is het gedrag van degenen die gelovig zijn en een nobele instelling hebben. Als gevolg van deze verliezen heeft de klasse van geleerden en leiders altijd jaloezie gekoesterd tegenover profeten en boodschappers. De reden hiervoor is dat ten tijde van de manifestatie van Gods profeten en aangestelden deze mensen volledig worden blootgesteld. Want in werkelijkheid zijn zij gebrekkig en bezitten zij slechts een klein deel van het licht. Hun vijandigheid jegens Gods profeten en de rechtvaardigen komt puur voort uit hun lagere zelf. Volledig onder de invloed van hun ego's bedenken zij plannen om kwaad te doen. Soms voelen ze inderdaad zelfs in hun hart dat ze door het onrechtvaardig kwellen van een zuivere dienaar van God zichzelf onder de goddelijke toorn hebben gebracht. Hun daden, die het resultaat zijn van voortdurende tegenstand, blijven de schuldige toestand van hun hart onthullen. Maar toch sleept de krachtige motor van jaloezie hen naar de afgrond van vijandigheid. Dit waren precies de oorzaken die in de tijd van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de geleerden onder de afgodendienaars, de Joden en de christenen, niet alleen hebben beroofd van het aanvaarden van de waarheid, maar hen ook aanzetten tot ernstige vijandschap. Daarom stelden zij zich ten doel om de islam van de aardbodem te vegen. En aangezien er in de begintijd van de islam maar weinig moslims waren,
behandelden hun tegenstanders uit die arrogantie die van nature in de harten en geesten van dergelijke groepen huist, die zichzelf superieur achten in rijkdom, aantal, eer en rang, de moslims van die tijd, zoals de metgezellen, met extreme vijandigheid. इज्जत में मर्तबत में दूसरे फिरके से बढ़तर ख्याल करते हैं उस वक्त के मुसलमानों यानी सहाबा से सख्त Ze wilden niet dat deze hemelse plant wortel zou schieten op aarde. Integendeel, ze deden er alles aan, tot het uiterste, के हलाक करने की om die rechtvaardige mensen te vernietigen. और कोई दकीका आजार रसानी का Geen enkele mogelijkheid om schade toe te brengen bleef onbenut en ze vreesden dat deze religie stevig wortel zou schieten en dat de vooruitgang ervan de ondergang zou betekenen van hun eigen religie en natie. हमारे मजहब और कौम की Vanwege deze angst, die diep in hun hart was gegrift, खौफ से जो उनके दिलों में begingen zij daden van extreme wreedheid en gruwelijkheid en hebben ze op brute wijze vele moslims vermoord. और उन्होंने दर्दनाक तरीकों से Hun gedrag bleef gedurende een lange periode van 13 jaar onveranderd. जो 13 बरस की मुद्दत थी Veel van Gods gelovigen, de eer van de mensheid, werden op wrede wijze in stukken gehakt door de zwaarden van deze barbaren. Wezen en zwakke, hulpeloze vrouwen और यतीम बच्चे werden afgeslacht in de straten en steegjes. औरतें कूचों और गलियों में ज़िबा Zelfs toen gebood de Almachtige God dat er geen vergelding tegen het kwaad mocht plaatsvinden. तौर पर ये ताकीद थी Dit rechtvaardige, uitverkoren volk hield zich nauwgezet aan deze instructie. ज़ीदा रास्तबाजों ने Terwijl de straten rood kleurden van hun bloed, gaven zij geen kik. पर उन्होंने Ze werden afgeslacht als dieren, maar protesteerden niet. कुर्बानियों की तरह ज़िबा किए गए पर उन्होंने आह न की De ongelovigen van Mekka probeerden de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ervan te weerhouden om de boodschap van Tawhid te verspreiden. Soms bedreigden ze hem en soms probeerden ze hem te verleiden, maar zijn antwoord was altijd hetzelfde, dat het doel van zijn leven was om de eenheid van God in de wereld te vestigen en dat Allah de Almachtige hem om deze reden had gezonden. In dit verband schreef Hazrat Muslih Maud radiyallahu ta'ala anhu op een bepaalde plaats, toen de tegenstand hevig werd en aan de andere kant begonnen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zijn metgezellen met grote volharding met het overbrengen van de boodschap van Allah de Almachtige aan de mensen van Mekka, dat de schepper van de wereld één is. Er is niemand anders dan Hij, die aanbidding waardig is. Alle profeten uit het verleden hebben getuigd van zijn eenheid en riepen hun respectievelijke volkeren op tot deze leer. और अपने हम कौमों को Geloof in de ene God en verlaat deze afgoden van steen, want zij zijn volkomen nutteloos en bezitten geen macht. कि ये बिल्कुल बेकार हैं O volk van Mekka, ziet gij niet dat wanneer er offers voor hen worden neergelegd en zwermen vliegen zich erop nestelen, ze niet eens de kracht hebben om die vliegen weg te jagen? का झुरमुट ला बैठे Als iemand hen aanvalt, kunnen zij zich niet verdedigen. अगर कोई उन पर हमला करे Als iemand hen iets vraagt, नहीं कर सकते kunnen zij niet antwoorden. उनसे सवाल कर Als iemand hun hulp zoekt, kunnen zij hem niet helpen. कोई उनसे मदद मांगे Maar de ene God vervult de behoeften van degenen die hem smeken. मांगने वालों की Hij antwoordt degenen die hem vragen. Hij helpt degenen die zijn hulp zoeken. मदद मांगने वालों Hij onderwerpt zijn vijanden en schenkt zijn toegewijde dienaren verheven vooruitgang. और अपनी इबादत गुजार Van hem komt een licht dat de harten van zijn toegewijden verlicht. रोशनी आती है जो उसके परिस्तारों के दिलों को मुनव्वर करती Waarom verlaat gij dan zo'n God en buigt gij voor levenloze afgoden, waardoor jullie je leven verspillen? है के आगे झुकते हो Zien jullie niet dat door de eenheid van God te verloochenen, jullie gedachten onzuiver zijn geworden en jullie harten verduisterd? हालात भी गंदे और दिल भी Jullie zijn vervallen in allerlei bijgelovige doctrines. तालीमों Er ontstaan wanideeën in jullie harten omdat jullie de eenheid van God hebben verlaten. Jullie maken geen onderscheid meer tussen wettig en onwettig. और बुरे में Jullie kunnen geen onderscheid maken tussen goed en kwaad. अपनी माओं की बेहरमती करते हो
Jullie onteren jullie moeders, jullie onderdrukken jullie zussen en dochters en geven hen niet hun rechtmatige rechten. Jullie behandeling van jullie vrouwen is afschuwelijk. Je verslindt het bezit van wezen en gaat hardhandig om met de weduwen. Je onderdrukt de armen en zwakken. En door de rechten van anderen te schenden, proberen jullie je eigen grootheid te vestigen. Je schaamt je niet voor leugens en bedrog. Je hebt geen afkeer van diefstal en roof. Gokken en wijn zijn je tijdverdrijf. Je besteedt geen aandacht aan het vergaren van kennis of aan het dienen van de natie. Hoe lang blijf je nog onverschillig voor de ene God? Kom en hervorm jezelf en laat onrechtvaardigheid varen. Deze kwaden hebben wortel geschoten in jullie, verander ze daarom. Zelfs vandaag de dag lijden degenen die door zulke kwaden worden geteisterd, onder het feit dat ze ver verwijderd zijn van de eenheid van God. In welke landen deze ondeugden ook voorkomen, zelfs als er nog enige deugdzaamheid overblijft, zijn veel van de genoemde kwaden in hen aanwezig. En de reden is dezelfde, vervreemding van goddelijke eenheid. Helaas is de toestand van sommige moslims ook hetzelfde. Vervolgens verklaarde hij: de manier om nabijheid tot God te bereiken is dat iedere rechtmatige eiser krijgt wat hem toekomt. Dit is een essentiële zaak. Als God rijkdom heeft geschonken, geef die dan uit in dienst van je land en volk en voor de verbetering van de situatie van de zwakken en armen. Beschouw wezen als een vertrouwen van Allah de Almachtige en beschouw de zorg voor hen als een deugd van de hoogste orde. Word een steun voor weduwen. Streef naar gerechtigheid en vroomheid. Maak gerechtigheid en eerlijkheid. Niet alleen gerechtigheid, maar ook barmhartigheid en welwillendheid tot uw onderscheidende eigenschappen. Gerechtigheid alleen is niet voldoende. Er moet ook barmhartigheid en vriendelijkheid zijn. Dit is de leer van een gelovige. Je bestaan in deze wereld mag niet tevergeefs gaan. Laat een nobele erfenis achter, zodat het zaad van blijvende deugdzaamheid kan worden gezaaid. Ware eer ligt niet alleen in het opeisen van je rechten, maar in opoffering en onbaatzuchtigheid. Streef niet alleen naar het opeisen van je rechten. Opoffering en onbaatzuchtigheid zijn ook noodzakelijk. Breng dus offers en kom dichter bij God. Geef het hoogste voorbeeld van onbaatzuchtigheid voor de dienaren van God, zodat je rechten kunnen worden gevestigd in de ogen van God. Dit zijn de tekenen van standvastigheid in ware eenheid. Wij zijn inderdaad zwak. Maar blijf niet gefixeerd op onze zwakheden. Dit is ook wat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verkondigde. Het decreet is uitgevaardigd in de hemel voor de soevereiniteit van de waarheid. Nu, door Mohammed, de boodschapper van Allah, sallallahu alaihi wasallam, zal de schaal van gerechtigheid worden vastgesteld en een regering van gerechtigheid en barmhartigheid zal worden ingesteld, waarin niemand onrecht zal worden aangedaan. Er zal geen inmenging zijn in religieuze aangelegenheden. Het onrecht dat vrouwen en slaven wordt aangedaan, zal worden uitgebannen en in plaats van de heerschappij van Satan zal de soevereiniteit van de ene God worden ingesteld. Toen deze leerstellingen herhaaldelijk aan de bevolking van Mekka werden verkondigd en edelmoedige individuen zich tot de islam begonnen te keren, kwamen de leiders van Mekka op een dag bijeen en gingen naar zijn oom, Abu Talib. Ze zeiden tegen hem: u bent onze leider, en uit respect voor u hebben we tot nu toe niets gezegd tegen uw neef, Mohammed, sallallahu alaihi wasallam. Maar nu is het moment gekomen om een definitieve beslissing te nemen. Ofwel moet u hem een raad geven en vragen wat hij uiteindelijk van ons verlangt. Als hij eer en respect wenst, zijn wij bereid hem tot onze leider te benoemen. Als hij rijkdom zoekt, dan is ieder van ons bereid om een deel van zijn rijkdom aan hem af te staan. Als hij wil trouwen, laat hem dan een vrouw in Mekka noemen die hij verkiest, en wij zullen zijn huwelijk met haar regelen. In ruil daarvoor zullen we niets van hem vragen en hem op geen enkel ander gebied beperkingen opleggen. We vragen hem alleen om af te zien van het kwaadspreken over onze afgoden. Laat hem, als hij dat wenst, verkondigen dat God één is, maar laat hem niet zeggen dat onze afgoden vals zijn. Als hij deze ene voorwaarde accepteert, zal er verzoening komen tussen ons en hem. U moet hem adviseren en overhalen om ons voorstel te accepteren, anders blijven er twee mogelijkheden over. Ofwel moet u uw neef verloochenen, of uw volk zal zijn trouw aan u opzeggen en u uw leiderschap ontzeggen. Deze kwestie was buitengewoon belastend voor Abu Talib. Onder de Arabieren was materiële rijkdom schaars.
Hun ware trots en geluk lagen in hun stamleiderschap en eer. De leiders leefden voor hun volk en het volk leefde voor hun leiders. Toen hij deze woorden hoorde, werd Abu Talib buitengewoon bezorgd en riep de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bij zich en zei: O mijn neef, mijn volk is naar mij toegekomen en heeft een boodschap doorgegeven en verklaard: als je neef niet akkoord gaat met een van de voorstellen, en we hebben al onze inspanningen geleverd en hem aangeboden wat we kunnen, als hij dan nog steeds niet afziet van zijn voornemen, dan moet je hem verstoten. En als je niet bereid bent hem te verlaten, dan zullen wij uw gezag verwerpen en u verlaten. Toen Abu Talib dit zei, vulden zijn ogen zich met tranen. Toen hij zijn tranen zag, vulden ook de ogen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zich met tranen en hij zei: O mijn oom, ik zeg u niet dat u uw volk moet verlaten en mij moet steunen. U kunt uw steun aan mij intrekken en u bij uw volk aansluiten. Maar ik zweer bij de ene God die geen partner heeft, dat zelfs als de zon aan mijn rechterhand zou staan en de maan aan mijn linkerhand, zou ik nog steeds niet ophouden met het prediken van de eenheid van de Almachtige God. Ik zal doorgaan met mijn streven totdat de dood mij overvalt. U kunt zelf beslissen wat het beste voor u is. Dit antwoord, dat vervuld was van het grootste geloof en oprechtheid, was voldoende om de ogen van Abu Talib te openen. Hij begreep dat hij weliswaar niet de kans had om de islam te aanvaarden, maar het zien van zo'n voorbeeld van absoluut geloof was waardevoller dan welke rijkdom dan ook. Abu Talib zei toen: O mijn neef, blijf je plicht vervullen. Als mijn volk mij wil verlaten, dan mogen ze dat doen, maar ik zal jou niet in de steek laten. Voor de vestiging van Tawhid onderging de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam alle vormen van vervolging en wreedheid door de ongelovigen van Mekka. Hij bracht dezelfde geest over aan zijn metgezellen, zoals ook is geschreven door de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam. Ze boden hun nek aan het zwaard aan, met als gevolg dat zij, terwijl zij Ahad, Ahad, God is één, riepen, de vervolging met standvastigheid droegen en hun leven opofferden. Alle kwaad van de ongelovigen van Mekka dat zojuist is genoemd, kwam voort uit hun verwijdering van de goddelijke eenheid en uit hun toegeeflijkheid in shirk. Zelfs vandaag de dag, waar dergelijke morele kwaden onder volkeren of individuen worden aangetroffen, komen ze voort uit vervreemding van Tawhid. Daarom is het onze plicht om de eenheid van God te blijven verkondigen. En waar we deze boodschap van Tawhid ook overbrengen, moeten we ook streven om een duidelijke transformatie in onze eigen spirituele en morele omstandigheden teweeg te brengen. Alleen dan kunnen we echt worden gerekend tot degenen die in Tawhid geloven en die handelen in overeenstemming met de geboden van Allah de Almachtige. Mogen Allah de Almachtige ons het vermogen geven dit te doen. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.